Het is een meesterput. 22 kilometer omfjetten. In het noordesten van Friesland worden vrijmaken van bagger. Het gaat om zandfjetten in en boppendokken. Dit project, 22 kilometer, had het wel vaker om handen, hoor? 22 kilometer nog net. Nee, we werken hier nu met 4 baggersoers totaal. Dus zo'n groot project ga ik eigenlijk nog net gewoon in Friesland. Wat maakt dit werk, maar ook dit project zo bijzonder? Het maakt het bijzonder omdat het werk is, zei ik. Het is voor de af- en aanvoer voor wetter. Het is uiteindelijk voor de zeedieken, die groen die erop bleef. En de gemeente die betelt direct op mij om dit project om te varen met sloepjes. In Damstra zijn 42-jarige carrière bij het wetterskip gaat het dus om de grootste baggerput om Vjetten eer. Er wordt 164.000 kuub om bagger uit de Vjetten Weihelle. Daarvan wordt uiteindelijk 100.000 kuub broekt in de diekversterking tussen Holvert en Peerses. De weilanddepots waar de bagger opslaan wordt, binnen echt groot. Daar hast 28 hectare. Een hectare is 10.000 vierkante meter. 40 voetbalvelden. Dus als je je voorstelt van de dokken maar eens even. De binnenstad binnen de bolwerking is ongeveer 34 voetbalvelden. Dus we gaan eigenlijk meer oppervlak dan de binnenstad van Dokkum om deze bagger inderdaad tijdelijk op te slaan. Het is een miljoenenproject wat er jaren in beslag neemt. Rond oktober van dit jaar binnen de baggerbootjes nog actief in de Vjetten. De mensen die het uitvoeren ben je tolwoorden dijs bezig. Hè? Dus die maakt je lange dagen. Qua voorbereiding hebben we inderdaad ook een hier. Dus omgevingsvergunningen, ontgrondingsvergunningen. Dan moest alles klaar krijgen om uiteindelijk te starten met dit project. Met uitvoering en onbesteding. Nou ja, en dan komt de uitvoering en dit wordt het ook weer een hier. Dus, en dan moet die depots nog opbrengen worden. Dit wordt het ook nog 2-3 hier. Dus de best in verhouding best wel 4 hier. Verder voordat alles weer nul is. Dat alles weer zo is. Dat zei van hé, er is niks meer.